deze kant op komen, want ik ga hier straks ook in de vallei landen. Ja, wij komen die kant op. Goed. Wat is het voor je boer in de veld? Ja. Ja. Ik zal naar hem, ik ben nog steeds leven. Die ziet wat meer naar links. Wat is het naar links? Dat is een heel goed voorbeeld. Ik kan uit de voet. Ik zat bij je. En hoe in het mooie lichtgroene veldje? Hij sleept een beetje, denk ik. Dat ik net zeg. Komt ie, hè? Keurig. Valt me er alles op nog. Ja. Even schön. Nee, dat het helemaal niet is. Wat vond je nog zo? Wordt dat ding hier natuurlijk verder? Ja. Denk ik gewoon uit klimmen of wat?